eindelijk in Diepenbeek op de Happy Aging Day. Dat is een evenement van de hele dag rond gelukkig ouder worden. Er zijn heel wat keynote speakers, expert panels. En ik zit bij 20 exposanten die hun zorginnovatie komen voorstellen. Om 10 uur moet onze stand af zijn. En het is nu 9:45 en ik kom net toe. Ideaal. Dit is de expositieruimte dus met 20 plekjes. Ik heb van de prijs proberen afdingen. Ik vond dat te duur om hier te komen, omdat wij nog niks verdienen eigenlijk met solo. Dus ik heb een helft van de prijs maar betaald. Wat als gevolg heeft dat ik ergens in een hoekje een heel klein plekje achter de hoek heb. Ik hoop dat dat volk ons gaat vinden hier. Dit is Nico, hij is de chef van In4Care, die mij al heel veel geholpen hebben. Solo is 3 weken geleden gelanceerd en hier zijn een 20-tal zorginnovaties. Nico, hoe positioneert Solo zich ten opzichte van die andere innovaties hier? Ik denk dat Solo echt vanuit de werkvloer en een concrete zorgnood gestart is. Mm. Het tweede, dat is een gratis product. Ja. Wat dat op zich heel vreemd is, als je onderneemt en iets gratis geeft, hè, wij zijn spreken aan de zorgsector om te gebruiken. En het is vooral ook een oplossing die eigenlijk geen uitleg nodig heeft. Er is vandaag een prijs te winnen, de Happy Aging Innovation Award. Gelukkig ben ik hier niet alleen, met een bompa is mee. Stem maar. Dankjewel en dankjewel dat jullie op tijd zijn om ons naar mee te doen. Jammer genoeg niks gewonnen vandaag. Net naast de prijzen gegrepen. Maar het was wel de moeite om naar hier te komen. Ik heb heel veel goede contacten gelegd. Merci, happy aging.